Deze week ben ik op pad met journaallezer en oud-Rusland-correspondent Iris de Graaf. Zij neemt dus mee naar het Ljouwert van haar jeugd. Wie dons je in een oud synagoge Lekker bezig! en wie hebben biet bij de weg. Ja, oh my god. We hebben gewoon beat. Ik ben Joert in een zuterig Ljouwert voor een treffen met een Ljouwertster met een Russisch bloed, Iris de Graaf. Zijn wurg is hij journaallezer en schreeuwster, maar ze is benammen bekend als oud-Rusland-correspondent. We hebben afsprutsen midden in het centrum, het plak waar ze zich nog altijd thuis voelt. Nou, goeie. Ah, goeie. Goedemorgen. Iris, Goeie rijden. hoe is het? Goed. Mooi Met zo. jou? Ja, heel best. Heel We best. gaan lekker vissen vandaag. Ja, ik vreeg me al. Hartstikke wel eens vis. Ik heb ooit wel eens gevist. Ja, maar ik ben er niet zo goed in. En in Rusland of hier? Nee, in Rusland doen ze alleen maar een ijsvissen. Oh. Dan maken ze zo'n kuil, weet je wel, in het ijs. En dan de hele dag erbij zitten, maar dat is niks voor mij. Ik vind dit koud genoeg. We rennen terug de stad naar de weg. Het perfecte plak om een angel uit te smieten. Heb jij een mooi plekje Ja, gevonden? onder de waar. Onder de Dan wagen. rier je het wel een beetje. En als het begint te regenen, dan kun je wel lekker droog staan. Top. Hier heb ik vroeger nog wel eens met vriendjes gezoend. Onder de luifel. Ja, hè? Nou, dan gaan we nog een vis vangen. Wie meidjes vis kleren, doggen aan zo'n heken en gaan weer om naar de jeugd van Iris. Hey, Iris, nou staan we mooi te visje, mooi in Ljouwert, Ja. onder de waar. Plak best opgegroeid best. Ja. Wat wist je voor famke toen je grootgebracht best? Ja, ik was echt wel een nieuwsgierig, avontuurlijk en echt wel ondernemend meisje. Ik was altijd lekker in de stad. En fascineerde Rusland dit toen ook al? Ja, dat is echt door mijn oma gekomen. Oh. Mijn oma is Russisch. Zij is in de Sovjet-Unie geboren. En tijdens de Tweede Wereldoorlog hebben de Duitsers haar toen naar Duitsland meegenomen in een trein. Daar moest ze werken in een werkkamp. En daar heeft ze mijn opa ontmoet, een Fries. En die moest ook werken in Duitsland. Toen zijn ze verliefd geworden in het kamp, in het werkkamp. En na de oorlog, toen was ze hoogzwanger, heeft hij haar meegenomen naar Friesland. Dus op de fiets, achter op de fiets met een dikke buik. En op een vrachtwagen hebben ze nog meegelift. Onderweg bevallen. En toen met pasgeboren baby kwamen ze hier aan op de Schrans in Ljouwert. En daar is mijn moeder geboren en uiteindelijk dus ook ik. Ik heb nog een mooie foto. Oh ja. Ja, oma Katja en opa Geert. Wat wie dit voor Kijk. vrouw? Wat wie die Beppe voor vrouw? Oma Katja was een vrij harde vrouw. Ik denk dat de oorlog haar best wel verbitterd heeft gemaakt. Ze heeft veel meegemaakt. Ze was een hardwerkende vrouw. Ze had echt 3 banen om alle kinderen te eten te kunnen geven. Dus ze werkte altijd heel veel. Ik herinner me haar dus niet als een oma bij wie ik gezellig lekker op schoot altijd zat. Maar wel eentje die heel trots was. En echt met tranen in haar ogen wel kon kijken naar hoe we speelden of zo. Dus ja, harde, maar van binnen denk ik wel zachte vrouw die gewoon heel veel heeft meegemaakt. En is daarin leefde van Rusland en de kerk ontstaan en van de taal. Zeker, ja. Ik hoorde altijd die taal om me heen. Bij mijn oma thuis hoorde ik Russisch praten, Russische muziek, Russische boeken. Dus toen ik klein meisje was, sloot ik mezelf op met cassettebandjes en een boek, een leerboek van mijn moeder. En toen leerde ik een beetje het begin, maar uiteindelijk wilde ik de taal vloeiend leren spreken en heb ik het gestudeerd. Nu heb ik net een boek geschreven over mijn hele correspondentschap. Maar ben ik ook heel erg na gaan denken over het leven van mijn oma. En heb ik heel veel onderzoek gedaan naar waar zij vandaan komt, waar zij is opgegroeid. Heb ik haar leven eigenlijk opgeschreven en voel ik me meer verbonden met haar dan ooit. Dat is wel heel bijzonder, dat dat Ja. daar in Voena staat. Zeker, ja. Zo, hier is een kabiet. Is dat dabbeke? Echt? Zit eronder? Ja, daar komt er. Daar komt er. Ja, Een blank voortje. ik zie het, ja. Mooi, hè? En hij had een... Just dat, ja, nou best het, maar hij had een beetje een oranje iris. Just dat? Ik zie het, ja, inderdaad. Ja. Hier zo gloed. Ja. Mooi, hè? Mooi, ja, prachtig. Nou, dat gaat er weer. Mijn lied plonske. Daar ik rij echt in. Chillen gaat er. Mooi. We rennen naar de Sacramentsritten, naar de donskwallen van Saco Veld. Het plak waar Iris een grutpad van haar jeugd bracht.
Volgens mij maar weer wezen, of net? Hier moeten we zijn, inderdaad. Dit is dansschool Saco Veld. En hier heb ik echt jarenlang stijldansles gehad vroeger. Hier ben ik eigenlijk opgegroeid. Hier kwam ik elke week dansen. En ik ben hier denk ik 20 jaar of zo niet meer geweest. Je wilt al erop oefenen. Ja joh, dit is het ja. Het ruikt nog net als vroeger. Ja, hè? Ja, zo leuk. Ja, ik heb hier dus echt jaren gedanst. Machtig, hè? Een bijzondere plek. Ja, echt. Echt een geweldige plek. En ik zei jong, hè? Ja, ik ben ook begonnen toen ik 10 was, of 11 ongeveer. Ja, hè? Met inderdaad kidswing en dan stijldansen een aantal jaar. Het was echt een soort community. Ik kwam hier echt met vrienden van vroeger, met klasgenoten. Maar ook met mensen die ik allemaal nog niet kende. We werden hier echt een soort familie. En het was ook de plek waar ik mezelf leerde ontdekken. Door dans, door muziek. Je leert expressief bezig zijn. Je leert in de schijnwerpers staan. Wat betekent dansen voor die? Voor mij betekent dansen echt veel. Voor mij is het vrijheid. Voor mij is het even alles uitzetten. Als ik het zwaar heb, als ik niet goed in mijn lijf zit, dan ga ik dansen. Dan kan ik opgaan in dans en muziek. En ik merkte ook in Rusland bijvoorbeeld heb ik veel gedanst. Tijdens de oorlog, als alles zwaar is, als het alleen maar gaat over kernwapens, over oorlog, over doden, over lijken. Op een gegeven moment zit het dan tot hier. Dan is alles zo zwaarmoedig. Als het me allemaal even te zwaar of te veel werd, dan ging ik dansen. In clubs, in bars. Is alles loslaten? Ja, dan kan ik echt alles loslaten. Ja, dan kan ik alles even vergeten. Dan kan ik helemaal opgaan in de muziek, opgaan in mijn lijf. En dan zit ik niet meer in mijn hoofd. Maar dat denk ik nog wat mij, om hier dan weer te staan. Tijdens het krijgt al het roekje nog hetzelfde. Absoluut. Bij mij brengt het gewoon heel veel nostalgie terug. En hier is het gewoon begonnen. Hier ben ik begonnen met mezelf ontdekken, met in de schijnwerpers staan, met dans ontdekken, vrijheid voelen. Ja, als het terugkomt, ik krijg er gewoon helemaal warm van. Het is heel bijzonder om naar zo'n plek terug te gaan. Ja. Nou, dan mag je me even helpen om de vrijheid te vieren. Zeker. Let's go. 5, 6, 7, 8. 1, 2, cha cha cha. 1, 2, cha cha cha. 1, 2, cha cha. I make rockin' records. I sell for a dime. Heel goed. Feed my children. Oh, you good time. Lekker bezig. Maybe you'll think next time. Running around. Iris is 3,5 jaar correspondent in Rusland geweest. Ze werken onder zeer lastige en gevaarlijke omstandigheden. Uiteindelijk moest ze het land verlaten, toen het voor haar net langer veilig was. You're a cowboy. Maar eigenlijk staat in carrière daar viersten te kwaad worden, toch? Ja. Toch de oorlog. Absoluut. Natuurlijk was ik niet van plan om daar vorig jaar al weg te gaan, nadat ik er 3,5 jaar maar had gezeten. Maar ja, door de oorlog werd alles verboden. Mijn werk werd gecriminaliseerd. We mochten het woord oorlog niet gebruiken. We werden achtervolgd door de veiligheidsdiensten. We mochten bijna niks meer. En Russen durfden niet meer met ons te praten. Alles werd verboden. Ja, en toen collega's werden gearresteerd en de repressie alleen maar toenam en collega's het land werden uitgezet en de NOS tegen mij zei, jij moet nu weg, want het is te onveilig. Ja, toen moest ik weg en nu sta ik op een zwarte lijst en kom ik het land niet meer in en is mijn baan was opeens voorbij. Je bent eigenlijk echt verbannen uit Rusland. Ja. Dat ook bij mij, die dat ook bij mij op dat moment. Natuurlijk doet het pijn dat je het land niet meer in mag. Dat ik weg moest en dat... Ik zat er met goede intenties, vind ik zelf. Ik wilde laten zien dat Rusland niet alleen Poetin is. Dat Rusland niet alleen oorlog is. Maar je intenties maken niet uit. Want als je journalist bent, ben je gewoon voor Russen de vijand. In elk geval voor de regering. Maar het doet pijn dat ik er niet meer heen kan, tuurlijk. Vooral in het begin heb ik heel veel verdriet gehad over dat ik weg moest. Ik heb een stukje van mezelf achtergelaten in Rusland. Dat zal er ook altijd zijn. Ik was door mijn oma altijd al verbonden met het land. En ook omdat ik er zelf zoveel jaar heb gewoond, is dat gewoon... Rusland zal altijd onderdeel van mij zijn. Maar ik merk wel dat de geschiedenis zich wel herhaalt. Want mijn oma is dus gedwongen weggegaan. Zij werd gezien als een soort verrader, omdat ze zich had laten deporteren door de vijand. En ik ben ook weggegaan en weggestuurd eigenlijk als een soort verrader.
Dus ik kan me ook beter inleven in mijn oma... met dat je altijd een soort heimwee zal hebben naar dat land... maar dat je daar dus niet welkom bent. En dat is heel gek, dat die geschiedenis zich eigenlijk herhaalt. Ja. Ja, dat had beet hier. Ja? Ja. Ja. Oh my god. Tje. Oh, we hebben gewoon beat. Maar hij had beet. Nou, daar redder. Daar is die. Oh, dat is wel mooi, zeg. Mooi, hè? Ja. Hoe heet deze nou? Een blank voor. Een blankvol. Ja. We zetten deze weer aan. Dit leuk? Nou, we hebben best veel gevangen, hè? Ja, wij gaan mooi visken hier. Hè? Dit weer een We hebben succesvolle veel visdag. beat gehad. Ja. Biethol. Biethoorn. Na je weken in Biet. Foppenland. Hier neemt dus mooi naar Sien Harkema. Goeie.